Je zet gewoon rem op de auto, die bent al doorknapt. Die remkoppel is doorknapt. Bij deze auto is dat een optie, hè, rem. Die zit hier niet meer op. Dat is allemaal een optie. Oh, Jan Bekker. Hey, Jan Bekker. Je gaat zeker even wat mest afleveren bij Tony Stam. Grapje. Christen Mester, Tony Stam. Mest van Jan Bakker, hè? Oude kakker van Jan Bakker. Ik rijd bijna de auto kapot hier. Oh, boh! Boh! Dat is toch mooi tonenkronen. Wat een ding, joh. Boh! Kunnen we door naar hem kijken? Radio maar in muts, hè. Oh. Hey, bedankt, hè. Oei. Er komt me daar toch lucht aan, joh. Oh. Er komt me daar een schip met zoete appel naar, joh. In weer zo'n fatbike. Iedereen heeft een enkel aan fatbikes. Ik snap dat niet. Maar dat komt dat de fatbikes niet zo netjes in de media komen, hè? Omdat ze er liever vanaf wilden, hè? Ja, die brede banden, hè? Daar druk je hele gezicht plat, hè, als je eronder komt. Dus daarom zijn ze zo gevaarlijk. Dus dat kan ik me wel voorstellen, hè? Dan krijg je zo'n brede, wordt je hoofd plat gedrukt, hè, als je eronder valt. Dus daar kan ik mij wel wat bij voorstellen, dat de overheid dat niet leuk vindt. Nee. Dat geloof ik graag, ja. Dat geloof ik graag. Dus even kijken hoe het met het weer zit, jongen. Het wordt een dikke zwarte lucht komt eraan. Ah, dat was ook wat te verwachten. Gisteravond was er ook al regen, hoor. Oh, een beste ringbui, jongen. Pol, een beste ringbui gisteravond. De tegels zijn uit het straatbeeld gedreven, hè? Ja.
feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.